als ik voor één dag de baas was, dan zou ik... Als ik voor één dag de baas zou zijn, dan zou ik denk ik... Wat ik zou doen als ik voor één dag de baas was? Ja, wat zal ik doen? Ik denk overal op vakantie gaan. Bijvoorbeeld naar landen waar ik nog nooit ben geweest. Bijvoorbeeld een trip maken naar Amerika of naar heel ver land. Ik zou... Iedereen gewoon heel veel geld gaan geven. Als ik geld had, zou ik iedereen geld geven, zodat iedereen gewoon alles kon doen wat hij leuk vond. Als ik voor één dag de baas zou mogen zijn, dan zou ik... Oh, dit vind ik ingewikkeld hoor. Wat zullen we dan doen? Als we voor één dag de baas zouden zijn? Dansen. Dansen? Een feestje vieren. Dan zouden we gewoon een heel groot feestje vieren. Dan zouden we iedereen uitnodigen. Ik denk dat ik alleen maar zou skydiven of zo. Skydiven. Gewoon de hele dag door uit vliegtuigen springen. Dan zou ik... Ik vind het ingewikkeld. Ik weet het niet. Ik weet niet wat ik zou doen als ik de baas zou zijn. Ik heb geen idee. Als ik voor één dag de baas was, zou ik iedereen de Jamin voor mij laten leegkopen. En voornamelijk Twizzlers, want die vind ik echt super lekker. Als ik voor één dag de baas was, dan zou ik denk ik echt alles kopen of zo wat ik wil. Dat zou ik wel leuk vinden. Alles wat ik wil doen, overal naartoe vliegen. Ik denk vooral naar het buitenland. En dan zo'n hele trip maken zo rondom de wereld. Als ze dan geen geld kost natuurlijk, anders kan dat niet. Maar als dat zou kunnen, zou ik dat doen. Als ik voor één dag de baas was, dan zou ik denk ik... zorgen dat iedereen elkaar aardig vindt of zo. Ik weet het niet, vind ik een moeilijke vraag. Wereldvrede. Ik meer... Ja, jeetje, oh, wat lastig. Oh, wat een goede vraag. Ik weet het niet. Poeh, als ik voor één nacht de baas was... ik denk... net zoals Tess, wereldvrede. Ik denk gewoon... Ja, ik heb er echt geen idee. Daar heb ik echt nog nooit over nagedacht eigenlijk. Als ik één nacht baas was, dan zou ik een heel groot gezellig feest organiseren voor iedereen. Met heel veel leuke muziek en dat we gewoon lekker met z'n allen gewoon gaan dansen en lief doen tegen elkaar. Dan zou ik iedereen vrijgeven, zorgen dat het mooi weer is, want ja, dat kan je dan ook, vind ik. En dan gewoon met z'n allen in een zwembad of zo, gewoon lekker chillen en feest vieren.